Spraakwater. De dwergvleermuis een beschermd soort. Dus zorg ervoor dat je hem niet stoort. Ga je isoleren in je huis? Check dan is de vleermuis thuis. Waterverspilling tegengaan. Dus niet laten druppen die kraan. Ook moeten we ons land vergroenen. Zon en regen voor alle seizoenen. H2O. Water Rap. Dit is Maashorst. Water Rap. IKC Raam. Water Rap. En als je niet gelooft heb je water in